Schrik niet. Dat komt even van haar snuitje af. Dat zwarte. Ja, deze mooie kaart die ik vandaag had gekregen vanwege dat mijn mannetje 3 jaar geleden is overleden. Lieve vrienden, een hele goede middag, een oprecht goede middag, want het is bijna 4 uur. Ja, en ik zit nog aan een broodje, maar ik ben heel erg laat. Ten eerste had ik hele erge hoofdpijn tegen de migraine aan. Het wou niet zakken, eindelijk is het toch gezakt. Dan moet ik weer weg voor mijn neus. Hier heb ik geen keukenrol meer, dus ik pak een zetpapier en ik trek even uit beeld. Mag ik even bijreiken? Dankjewel. Zo. Hè? Ja, zou ik zeggen, loop dus. Helemaal niet leuk. Nee. Hè, ba. Dat mag jij niet hebben, hè? Nee, dat is niet van jou. Het is maar goed dat ik hier weer ben, hè? Ja, alles buiten beeld. Oei. Maar in ieder geval, daar was ik weer. Ik heb ook ondanks dat, is het gelukkig wel allemaal gezakt. Ik heb de droger al draaien. Ik heb op wasgoed op moeten hangen, want niet alles kan en mag in een droger. Ik was dus druk bezig. Toen kreeg ik telefoon en dat was Kari. Ja, dan kan je, moet je dat weer doen en dan kan je toch weer niet alles tegelijk. Maar ja, dat is ook goed gekomen. Ik heb post gekregen naar de kindersgoed vuilnisbak in, denk ik. Maar dat zal ik wel even lezen. Het gaat over de wijkcommissie. Nou, alsof ik daar verstand van heb. Ik heb een pakketje. Dus dat gaan we ook zo meteen bekijken. Ik had wat besteld, maar dat had al lang al binnen moeten zijn en dat kwam dan maar nooit. Dus het is zoek geweest, denk ik. Uiteindelijk toch binnengekomen. Dat gaan we zo even bekijken. En ik ga mijn broodje opeten en natuurlijk een overheel bakje koffie. En ik wens jullie een welkom bij deze late, achterlijke, domme vlog van Corina en de Beestenboel. Ja, ik kan er ook niks aan doen. Ik moet Rijka straks nog uitlaten als het een beetje mee zit met het weer. Want ik weet niks anders dan dat we regen hebben gehad. Ik ben er wel uit geweest hoor, omdat ik zo erge hoofdpijn had. Ik heb Rijka buiten gehad in de tuin. Ik kan al die 2-3 keer buiten geweest en ook weer binnen. Ook Rijka, idem dito. En maar regen. Zodanig dat ik Rijka steeds af moest drogen. Nou, mijn hemel. En een troep en een toestanden. Rijka die springt dan tegenwoordig op die picknicktafel. Ik wil haar dat gaan afleren wanneer het weer dat toe gaat laten. Maar dan heb ik die bak met planten erop. Althans planten, wat er van over is. En dan zit ze met die neus, zit ze in die aarde te vroeten. Dus die hele baard van haar onder de modder. Nou, ik heb het net schoongeveegd. Ik zal het jullie laten zien. Schrik niet. Dat komt even van haar snuitje af. Dat zwarte. Ja, zo zat ze in die modder te vroeten. Lekker hoor, maar ja. Ze is schoon, hopelijk. Hé? Meneer van Baard daar? En er valt nog troep uit. Maar ja. Oké, niks aan te doen. Komt wel weer goed. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, we spreken elkaar later wel weer. En dan zien we elkaar ook wel weer. Ja toch? Ja. En geniet van deze treurige, regenachtige dag. Ik hoop dat je wat leuks hebt te doen. En ja, geniet er in ieder geval van. Ik moet zo de deur uit met Rijka. Dus ik zou zeggen, tot na die tijd. Doei! Ja, lieve vrienden, ik kwam tot ontdekking ook dat ik gisteren nog was vergeten verder te vloggen over mijn sieraden.
Nou, die is dus ook helemaal prachtig mooi schoon geworden. Die blinkt ook weer tegemoet. Dat deed je niet. Ik zie het zelfs in de camera glinsteren. Dat deed je niet meer. Ook de hanger, die is weer mooi. Ik was er ook niet meer naartoe gekomen om verder te vloggen gisteren. Andere dingen te doen en daardoor er niet meer aan gedacht. Ik ben nou net weer thuis met Rijka, dus ik ga lekker een bakje koffie maken weer. Ja. Ik heb ook Corrie even gebeld om haar nog te bedanken voor deze mooie kaart die ik vandaag had gekregen vanwege dat mijn mannetje 3 jaar geleden is overleden. En dan ga ik er even voor bedankt. En ik moet jullie allemaal de groeten doen. Dus bij deze allemaal de groeten van Corrie. Ja, hartstikke leuk. Nou, de dame zit gelijk daar weer. Te koekeloeren. Hé? Rijka? Nou, oké. Die negeert mij volkomen. Nou ja, ze ziet denk ik andere dingen. Maar ja, daar is ook nog jong voor, hè? Ja. Laat me lekker even begaan. Ze doet niks fout, dus. Maar ik ga lekker een bakje koffie maken en ik zou zeggen, geniet verder. Hoe laat leven we eigenlijk? Het is 4:15 alweer. Ja, de tijd gaat hard als je laat uit je bed komt. Ja, dat had ook zijn ding. Ik had namelijk heel erg hoofdpijn, dat weten jullie al. Had ik daarnet ook al verteld. En ik ben blij dat het gevakt is uiteindelijk. Heb ik wel 3 keer voor medicijnen in moeten nemen, wat eigenlijk niet mag. Maar ja, je wil eruit, ook vanwege de beestje, maar ook voor jezelf. Want anders slaap je vannacht weer niet, het zal wel weer heel moeilijk gaan. Ik slaap zo s'nachts momenteel heel erg slecht. Omdat ik gewoon leg te boelen en te draaien. En is het niet door de pijn, dan is het wel door verdriet. Ja, dat heet je momenteel in zo'n rotmaand als de februari, maart. Ik heb nog 3 maart. Dan wordt het 3 jaar geleden dat ik mijn mannetje verder af moest staan. Dat ik toestemming moest geven bij de oven om de oven in werking te stellen. En dat ze op de knop drukte en dat de kist met mijn mannetje erin heel langzaam die oven in ging. Nou, is geen prettig gezicht, maar ik ben wel blij dat ik het tot het einde aan toe alles heb gedaan voor hem wat in mijn vermogen lag. Ik heb gedaan wat ik moest doen, wat je behoort te doen voor iemand die jou dierbaar is. Ja, als je nou meegaat naar het kerkhof en je ziet iemand de grond in zakken en je gooit er een schepje zand erop. Of je gaat mee naar de oven en je ziet jouw geliefde de oven ingaan. En nee, hij vat geen vlam. Nee, dat was vroeger zo. Dat is lang al niet meer zo. Nee, dit was iets bijzonders. Ja, ik ervaarde het als iets bijzonders dat ik dat zag. Dat de kist er nog niet in ging. Het was gewoon een donkere hok, laat me zeggen. Die een beetje oranje gloed erin. Net zoals vroeger, tenminste vroeger, je hebt dat nu nog, zomers. Als jij zomers, s'avonds, met zonsondergang op de weg zit met je auto en het is heet geweest, dan wil de weg al zo trillen. En dan die oranje donkere gloed eroverheen van die ondergaande zon. Zo moet je het bekijken. Enkel dan is het in een bekisting, laat me zeggen, want er zitten geen ramen in, je kan niet naar binnen kijken verder. Ja, en het is gewoon een vierkante, vierkant, hij is langwerpig natuurlijk, maar in ieder geval, dat was een oranje gloed en die grond van die oven, dat trilde gewoon net als wat je op de weg dan hebt met een hitte die overdag is geweest, dan zie je dat gewoon trillen. Nou, dat zie je nou ook en het smeult, het gaat niet meer in brand. Het smult omdat alles elektrisch gaat. Vroeger ging het heel anders, toen had je nog niet gecomputerd met computers, want je moet het gaat via een computer. Ja, je moet de toestemming geven dat ze de computer in werking stellen. Tenminste dat ze naar de computer toe gaan en via de computer de oven in werking stelt. Die computer staat in een andere ruimte. En dan stellen ze dat in en ze trekken speciale kleding aan.
En dan beginnen die knoppen op een gegeven moment te flikkeren. Dan moet je toestemming geven. Dat is die knop drukken, dan gaat die deur heel langzaam open. Gaat trouwens één kant open. Die schuift dan die kant open. En dan gaat heel langzaam die kist erin. Ja, ik zei nog, schat, zal ik met je meegaan? Maar dat doe je toch niet. Maar het was zo warm en beneden is koud. En dan gaat die oven open en dat is heerlijk, die warmte. Ik had geen jas aan. Dus ja, ik had het al koud. Nou, dan zeg je, oh, lekker warm. Ja, je zegt gewoon maar wat in je opkomt. Ook al heb je verdriet. Je zegt wat er in je opkomt. En het was gewoon op dat moment lekker warm. Nee, dat zeg je. Ja, dat is het hier altijd, zeiden die mensen. Als die oven open gaat, dan krijg je warme gloed over je heen. Dat is gewoon, ja, als het buiten koud is, en dat was het ook, dan is dat heerlijk. Want je doet met zoiets, met een crematie doe je je jas natuurlijk uit. Want je wilt netjes voor de dag wezen, voor je gasten en alles. Dus je bent netjes gekleed, dus jas uit. Nou, en ik ben met mijn zwager ben ik naar beneden gegaan en moest ik dus toestemming geven. En ik ben heel, heel dankbaar en blij dat ik die keuze op het laatst nog heb gemaakt. Omdat de kist zakte in de aula, toen zag ik een ijzeren deur. Ik zei, wat is dat daar? Ja, het voorportaal. Ja, wat is het voorportaal? Ik zei, ik wil weten wat dat is. Wat is die deur? Ja, het voorportaal. Ik zeg, ik wil weten waar dat is. Ik zeg, ik wil er ook naartoe. Ik wil daar kijken. Moest toestemming vragen. Nou, die toestemming kwam. Toen hebben ze mij opgehaald. We hadden een vrouw, een hele lieve vrouw. Die heeft mij opgehaald. Ze zegt, wou je nog iemand mee? Nou, ik heb mijn zwager uitgenodigd. Ik had nog wel twee willen doen, maar ik denk, ja, kennen ze er tegen? Dat wist ik niet. Ik kon het ook niet vragen, dus ik laat maar. En dat was mijn dochter Karin en mijn stiefzoon David. Nou, ik dorst dat niet aan en ik was ook te verdrietig en kapot. En vol met emoties op zo'n moment. Denk je daar ook niet 1, 2, 3 aan. En ik ben met mijn zwager ondersteunend naar beneden toe gegaan. En ja, dat is dus 3 maart. Wordt dat? 3 jaar geleden. Dus ja, ik zit in een beetje in een filmachtig iets. Ja, ik beleef alles opnieuw mee zonder te huilen. Ik hoef niet meer te huilen, maar ik beleef wel alles weer opnieuw. Nou. Dat is ook, hij stond hier opgebaard, weet je, waar nou de eettafel staat, daar stond hij opgebaard. Zo met zijn hoofdje in die hoek, met zijn voetjes richting de salontafel. Zo hadden we de kist staan, schuin. En aan die kant bloemen, en een stoel, en aan deze kant een stoel, en ik zat altijd hier. Dus ja, tenminste, s'avonds zat ik, ging even goed aan de Facebook, et cetera. Want je wilt toch je gedachten een beetje verzetten. Ja, en niet continu droevig moeten zijn. Want ja, je bent het toch sowieso. Maar toch eventjes je aandacht op andere dingen dan op je mannetje. En de kist die stond gewoon open hoor. Ja, stond gewoon open. Ik kon met hem praten. Ik kon hem aaien. Ik kon hem kussen. Enkel 's nachts dat ik, want Frodo die lag dan beneden hier, die waakte over hem en dan lag ik er een halve blad van de eettafel erop die ik toen had. Die was kleiner, die was ook lichter blad. En dan de helft ervan die lag ik er dan bovenop, zodat Frodo desnoods er niet in kon springen. Nou, dat heeft hij ook niet gedaan, hij lag of op de bank of bij de kist op de grond, nou dat mag. En nou is Frodo dus al lang alweer in november ook al overleden en die is nou bij zijn baasje, dus ik ben daar gewoon ook blij mee dat hij bij zijn baasje is. Die zijn gelukkig samen daarboven en ze kijken gewoon gezellig op ons neer wat ik doe en ik denk dat mijn mannetje lief heus wel trots is op mij met alles wat ik doe en mijn doorzettingsvermogen,
En dat ik doorga met alles, met mijn leven. En ja, gewoon weer lol heb in mijn leven. Ja, hè? En dat ik een super rondje heb gekregen van Karin. En hij zal ook wel blij zijn dat het goed gaat tussen Karin en mij. En het gaat zo ook super op met Rijka. Hij staat nog steeds daar op de vensterbank te kijken en te doen. Klein hoppedopie. Maar oké, genoeg gepraat. Ik ga kijken wat die wijkcommissie inhoudt. Dat weet ik ook allemaal niet. Waarvoor stemt u? De wijkcommissie komt op voor belangen bij woningstichting. Uw stem is belangrijk. Voel daarom zo snel mogelijk het stembiljet op de achterzijde. Oh. Leeuwerikstra, de heer A. Pen, ken die lui niet. Mevrouw T. De Wind ken ik ook niet. Mevrouw H.C.A. Wat een moeilijke naam. Die lijkt wel uit Frankrijk te komen, maar ze woont hier. Fernandez, ja, dat is de achternaam. Ja, en dan nog een naam erbij, maar dat is de achternaam. Ik ken dat niet uitspreken hoor. Ik hou dat het op een Franse naam is. Misschien is ze wel met een Fransman getrouwd. Ah, die ken ik wel. En dan stem ik wel op die. Ja, gelijk doen. Gelijk doen. Die ken ik maar al te goed. Zo, nou, heb ik dat gelijk gedaan. Voilà, ik heb het gelijk in de envelop. Er zit een mooie retour envelop bij. Dus, ik ken die morgen op de post. Ja toch? Ja, ga ik nou niet meer doen, want ik moet het centrum ervoor in. Ja, en dan ga ik, als het droog is, dat weer eens op de booster doen. En ik rijd haar weer eens even mee op de booster. Kijken of het weer goed doet, want het was laatst op de dijk erin met afgesprongen. Terwijl ik 19 km per uur reed. En ze is na die tijd niet meer op de booster geweest. Nee. Dus dat wordt wel weer even tijd dat ze dat gaat doen. Hé, dame? Koek, koek. Hallo? Ja, nou? Ja. Ze is weer op de bank. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, dit was een zwaar verhaal. Een verhaal wat waar is. Ja, ik kan het jullie allemaal gewoon vertellen. Ik heb wat dat er gaat geen geheimen. Dat mag iedereen gewoon weten, want daar leert men ook van. Ook van, ja, hoe gaat dat in zijn werk? Nou, hier in Noord-Holland op die manier dus. Want het is niet in mijn geboortestad, nee, het is in een, ik noem dat een dorp. Schagen. Dat is bij mij een dorp. Ja, daar moesten we naartoe. Dus. Maar oké, ik zou zeggen, geniet ze en we horen en zien elkaar later nog wel weer vandaag. Vanavond ergens. Smakelijk eten, bon appetit. Ja, ik ga aan de kibbeling, is lekker. Ja, of ik er wat bij moet, ik weet het niet. Nee, ik heb aan die kibbeling genoeg met knoflooksaus erbij, lekker. Misschien een broodje, wie weet. Broodje, ik moet brood aan de vriezer houden. Is ook zo. Gaan we gelijk doen. Ik zou zeggen, tot later. Ja, lieve vrienden, het is alweer reus laat. 7 uur vroeg in de vrijdagochtend. Het is namelijk al 3:33. 3 dezelfde cijfers. Dus je mag een mens doen. Hé, Rijke? Ja. Als je 3 gelijke cijfers hebt, mag je een mens doen. En het is de 28e, het is vrijdag, maar dat zal ik straks nog wel een keer zeggen. Ja, dat vandaag komt Rebecca niet, want die is dus ziek. Krijg een invalster vanmiddag om 1 uur. En ik wil voor die tijd nog even kunnen slapen. Ja, want ik ben nou echt wel moe. En we gaan lekker naar bedje toe, hè, Rijke? Rijke. Gaan we naar bedje toe? En Ewin? Ewin? Want die denkt ook, bekijk het even, mens. Leg dan lekker. Maar oké, ik zou zeggen, lieve vrienden, een hele goede nacht. En tot aan de andere kant. Doei, doei.